Ja, vrienden, ik was weer aan het vergaderen met mezelf, ja. Trek ik me terug, weet je wel, in mijn kleine kamertje hier. En dan, ja, maar dan ben ik heel druk bezig met bijvoorbeeld, is het nou een klunzenkabinet, hè, wat we hebben? Of is het een kneuzenkabinet? Ja, en dat gaat me heen en weer in mijn hoofd. En dan denk ik, welke moet ik nou kiezen? En ik kwam in die situatie omdat ik dus, ja, dan lees ik dan weer over wat er nu gebeurt met dat vloeibare gas uit Qatar. He, heb je dat helemaal gevolgd van begin af aan? Want iedereen was toen bij die WK, oh, Qatar, dat kon helemaal niet. En daar mochten we helemaal geen zaken mee doen en noem maar op. En toen legde het kabinet uit aan ons van, ja jongens, we hebben dat gas uit Qatar heel hard nodig. Ja, om de komende jaren de toekomst door te komen. Dus laten we nou in godsnaam gewoon in gesprek blijven met Qatar. En laten we daar nou naartoe gaan. En laten we daar ook mensen heen sturen van het kabinet. Enzovoort, enzovoort. Nou, ze hadden ons overtuigd. Toch? Ja, iedereen dacht van, ja, als dat zo belangrijk is voor dat vloeibare gas, laten we dat dan maar doen. Nou, en wie gingen we toen sturen? Nou, daar komt hij dan, hè, vrienden. Na heel veel beraad, hè. Boe, daar kwam die. Ene mevrouw Connie Helder, hadden we er nog nooit van gehoord. Die kende niemand, bleek ene minister van sport te zijn. Ja, mevrouw Helder, een of ander huisvrouwtje, werd er gestuurd. Ja, die stonk helemaal naar de spruitjes toen ze eraan aankwam in Qatar. En die had er een jurkje aan en een dingetje omgedaan. Die had zo'n piepklein speldje om toch nog iets van de One Love Band, weet je wel. En het werd me een vertoning. Dan ging Nederland me daar af als een gigantische gieter. Nou, in ieder geval. En die moest dan ook nog eens een keertje daar gaan zitten babbelen over dat vloeibare gas. Nou, dat werd natuurlijk helemaal niks. En dat ging ook niet door. Duitsland had wel iemand gestuurd. En die hadden gelijk een deal voor 15 jaar gas. Ja. En Nederland heeft nu helemaal nog niks met Qatar geregeld. Nee. Want ze zouden jongetje Jette, die zou ook nog gaan, hè, tijdens dat toernooi. Heeft Nederland niet gedaan. Is niks gebeurd. En ik bedoel, in plaats dat je daar nou gewoon die Willem, als je nou toch zaken doet dan met Qatar, ga dan met die Willem-Alexander daarheen. En neem Jette mee. En ga naar die emir en dan doe je zaken. Nee, dat doen we niet. Nederland bleef maar twijfelen. Moeten we nou wel gaan? Moeten we niet gaan? Bang voor kritiek. En dat bleef maar. En er gebeurde weer niks. Ja, dus gingen weer klassiek vrolijk zo op de handjes zitten. Ja, daar is het kabinet heel goed in. En gevolg, er is nog helemaal geen deal. En nou hebben ze wauwelende, ja, Wopke. De wauwelende Wopke. Ja, die zit nu in Qatar, die is daarheen. Ja, om te kijken of er nog een deal kan gesloten worden over het gas. En de experts vertellen, ja, Nederland is veel te laat. Ja, dat had allemaal tijdens de WK of net daarvoor al had dat moeten gebeuren. Maar nee, Nederland loopt er helemaal achteraan, vrienden. Nou, en zo kwam ik dus, met die kennis kom ik dus weer in mijn kamertje terecht. En daar zat ik dus, ja. Is het een klunzenkabinet of is het een kneuzenkabinet? Nou, en toen heb ik even goed met mezelf de knoop doorgehakt in mijn vergadering. En toen heb ik besloten dat ik klunzen toch iets te positief en iets te aardig vind, toch? Dus ik ben uitgekomen op, het is een kneuzenkabinet.